hoef niet te vragen, deze keer werkt het. Ja. Verbindingen zijn soms een beetje onbetrouwbaar, maar... Goedemorgen iedereen, broeders, zusters, vrienden, bezoekers in ons midden. Als u een Bijbel bij u heeft, ik hoop van wel, wilt u met mij bladeren tot Johannes Evangelie hoofdstuk 16. Bladeren als u een klassieke Bijbel heeft, zoals ik. Als u op een andere toestel kijkt, dan hoeft u enkel te klikken op Johannes 16. Nu, voordat ik ga beginnen, wil ik even een korte boodschap herhalen. Ik probeerde het door te geven. Het is gericht op diegenen die later naar de opname gaan luisteren. De opname is niet goed doorgegaan recent toen ik dit probeerde, dus ik wil even jullie geduld vragen. Dus aan diegenen die luisteren naar deze opname. Het is fijn dat u het verlangen heeft om naar Gods woord te luisteren. Maar wij hopen ook dat u vanmorgen indien mogelijk in uw kerkgemeenschap aanwezig was. Als u geen kerkthuisgemeenschap heeft, dan aarzel niet om contact met ons op te nemen. We zullen u helpen om een gemeente in uw eigen omgeving te vinden. Dus tot zover dan met de boodschap voor de luisteraars van de opname. Nu Johannes 16 en we bekijken de versen 13 tot met 15, dat ziet u hier op het bord. Nu, we zijn vandaag vergaderd als een kerkgemeenschap in de aanwezigheid, niet te vergeten, van almachtige God. De belangrijkste in ons midden. En we willen hem loven en prijzen en hem al de eer geven die hem toebehoort. Maar we moeten ook weten waarover het gaat, in die zin. Wel, welke God is dat? Wat voor een God? Welke soort God? Redenen hebben om hem te prijzen. Stof om na te denken over wie hij is, wat hij gedaan heeft, enzovoort, enzovoort. Nu, er zijn vele antwoorden op de vraag welke soort God is hij. Hij heeft verschillende eigenschappen. Denk aan onze recente Bijbelstudiereeks een aantal maanden terug over het karakter van de Heere God. Die reeks bestond uit 17 studies. Dus de Heere God heeft tenminste 17 verschillende eigenschappen. Zijn almacht, zijn soevereiniteit, zijn heiligheid, zijn genade, zijn liefde enzovoort. Maar er is ook één belangrijk aspect van hem. Het feit dat hij een drie-enig God is. Dat wil zeggen één God, één in drie en drie in één, één God in drie personen. Vader, Zoon en Heilige Geest. Nu, dat is belangrijk. Waarom? Wel, stel voor dat God enkel op zijn eentje was, alleen. Wel ja, hoe kan zo'n wezen relaties hebben met anderen? Stel voor dat u de enige persoon op de aardbol was. Dat is moeilijk voor te stellen, dat weet ik, maar probeer dat even. Hoe zou u relaties met anderen kunnen vormen? Het is onmogelijk. Dat is belangrijk dat God meer dan één is. Hij is één God in drie, drie in één. Er was voor de schepping der wereld wisselwerking. Er was interactie tussen Vader, Zoon en Heilige Geest. Dat is de essentie van een relatie. Twee personen zijn altijd nodig voor een relatie. Het is ook belangrijk voor diversiteit. Variatie, als je wilt. Dat is ook een belangrijk factor op deze aarde. Zie de variatie in de schepping, de verschillende dingen die de Heer gemaakt heeft. Planten, bomen, verschillende dierensoorten, de vogels, de vissen. Als
we al dat gaan bestuderen, zien wij een enorme diversiteit. Het is ook een diversiteit onder mensen. Stel voor dat wij allemaal precies dezelfde waren. Dezelfde uiterlijk, dezelfde persoonlijkheid, dezelfde gewoontes. We deden dezelfde hobby's, allemaal hetzelfde werk. Wel, ja, ik denk het leven zou een beetje saai zijn. Variatie is een belangrijke zaak. Er is variatie ook onder christenen. En soms zien wij al die namen van verschillende soorten kerk. Soms zien wij dat als iets verdrietigs en dat begrijp ik. Het is ook een teken van de variatie die er is onder christenen. Verschillende soorten van kerk. Maar diegenen die echt wederom geboren zijn, echt kinderen Gods zijn, zij horen bij die enige ware kerk, het lichaam van Christus. Nu terug te komen naar de drie-eenheid, de drie-enige God. Het is ook belangrijk voor evenwicht. Elkaar aan te vullen. Dat gebeurt ook binnen de Godheid als het ware. God de Vader, God de Zoon, God de Heilige Geest, jawel, ze werken samen. Ze hebben een plan, maar ze doen verschillende dingen. En ze hebben ook verschillende bedieningen in een zekere opzicht. Er zijn bepaalde dingen die God de Vader voor ons niet gedaan heeft. Het was niet God de Vader die aan het kruis voor ons stierf. Het was de Heere Jezus. Belangrijk daarop te letten in gebed. Af en toe horen wij gebeden zoals, dank u Vader dat u voor ons gestorven bent. Ja, strikt genomen is dat is niet correct. Het is de Heere Jezus die voor ons gestorven is, God de Zoon. God de Vader is niet de Heilige Geest. Is één met de Heilige Geest, natuurlijk. En op Pinksterdag, het is niet God de Vader die uitgestort werd, het was niet de Zoon die uitgestort, het was de Heilige Geest. Nu vandaag willen wij denken over de derde persoon van de drie-enige God, de Heilige Geest. De titel van mijn boodschap bestaat uit een vraag: wie is de Heilige Geest en wat doet hij? Wie is de Heilige Geest en wat doet hij? Met andere woorden, de persoon en het werk van de Heilige Geest. Nu, dit is een groot onderwerp. Ik ga het in één prediking slechts samenvattend behandelen. Dat wil zeggen, ik kan niet alles over alles zeggen in één prediking rondom dit onderwerp. Dat is een onmogelijke zaak. We kunnen bepaalde dingen uithalen van onze tekst van morgen, hier in Johannes hoofdstuk 16, dingen die de Heer Jezus aan zijn apostelen verteld heeft over de Heilige Geest. Maar het is ook belangrijk om bepaalde dingen te weten over de Heilige Geest. Hij heeft een bediening door de ganse Bijbel. Niet enkel in het Nieuwe Testament en niet enkel vanaf de dag van het Pinksterfeest. We lezen nu over de Heilige Geest helemaal in het begin van de Bijbel. Aan het zweven over de wateren, de Geest van God. We lezen in het Oude Testament dat de Geest van God op bepaalde mensen kwam. We lezen over het zekere Bezaleel in Exodus 31 in vers 3. Hij kreeg de geest van wijsheid en inzicht en hij werd vervuld met de geest, lezen we daar. En om in alle vakmanschap. De wedergeboorte, dat is iets dat enkel kan gebeuren door het werk van de Heilige Geest. En gelovigen in het Oude Testament, het kan niet anders, zij waren ook wederom geboren. Hoe kan dat? Door het werk van de Heilige Geest. Geen wedergeboorte, geen hemel.
De Heere Jezus maakt dat wel duidelijk. Wij merken ook dat Jezus zijn geest gaf aan zijn apostelen voor de dag van het Pinksterfeest. Bijvoorbeeld bij zijn ontmoeting met zijn overige 11 apostelen. In Johannes 20, vers 22 blies hij op hen en hij zei: ontvang de Heilige Geest. Dus de Geest was al daar voor de dag van Pinksteren. Dat is belangrijk te weten. Dan is de vraag, wat was de bedoeling dan van Pinksteren? Wel, de bedoeling van Pinksteren was om de Geest uit te storten in al zijn volheid op alle gelovigen, geen uitzondering. Zodat de boodschap rond de ganse wereld zou gaan. Dat de Heere Jezus zou verheerlijkt worden en God de Vader ook. Dus een uitstorting van de Heilige Geest in al zijn volheid. De Heilige Geest heeft een bediening met betrekking tot verschillende anderen en tot verschillende onderwerpen. Hij heeft een bediening tegenover God de Vader en God de Zoon om hen te verheerlijken. Hij heeft een bediening tegenover de Heilige Schrift, de Bijbel. Hij is de auteur daarvan. Hij heeft de leiders de schrijvers zo geleid dat zij alles opgeschreven hebben wat hij wilde. Hij heeft een bediening tegenover de ongelovige wereld. Als iemand tot geloof in de Heere Jezus komt, dat betekent, het kan niet anders. Die heeft iets gemerkt, iets gezien, iets beseft. Dat besef, ik ben een zondaar. Ik heb vergeving nodig, wie kan me helpen? Dat is het werk van de Heilige Geest in de overtuiging van de zonde. We merken het rap genoeg als de Heilige Geest niet aan het werk is op die manier. Heeft u ooit geprobeerd om over de Heere Jezus te vertellen tegenover iemand en absoluut niets ging binnen? Dat dring niet door. Die persoon was niet geïnteresseerd. Wel, dat is een teken dat op dat ogenblik Gods Geest was niet aan het werk in die persoon. Dat kan nog later komen. Geef het niet op. Het is belangrijk om over onze Heere te blijven vertellen, de blijde boodschap doorgeven. En bid dat Gods Geest die persoon die overtuiging zal geven dat die een zondaar is. Nu, de Heilige Geest heeft ook een bediening tegenover de kerk of de gemeente. Als een gemeenschap. Hij geeft verschillende gaven, hij geeft toerusting. En hij heeft ook een bediening met betrekking tot individuele christenen. En u zou, als u echt wederom geboren bent, kunt u iets daarvan getuigen. Gods leiding in uw leven door zijn geest. Om u te onderwijzen of te beschermen of te helpen. Of op een of andere manier. En vrees niet als ik ga zeggen, het is noodzakelijk dat wij ook bidden om nieuwe uitstortingen van de Heilige Geest. Vroeger, dat was vrij normaal. Tot ongeveer 80, 90, 100 jaren geleden. Dan kwam er een bepaalde beweging, bekend als de charismatische beweging. En dat ging tot bepaalde extremen en rare uitingen van de Heilige Geest, zo gezegd. En wat was de reactie in de evangelische wereld? We zijn bang geworden van de Heilige Geest. En de reactie, veel te ver in de andere richting, is: nee, Heilige Geest, 1 keer gegeven op de Pinksterdag, het is gedaan, dat is het. En dat heeft onze evangelische wereld veel armer gemaakt.
Nu, ik ga het niet doen vanmorgen, maar ik zou heel wat oude liederen kunnen tonen uit Johannes de Heer. Tenminste 100 jaar, 150 jaren uit. Vragen of gebeden om een uitstorting van de... Vroeger was het normaal om dat te doen in de evangelische wereld. Door invloed van de charismatische beweging is er een reactie gekomen tegen. En er is iets dat wij verloren hebben eigenlijk. Dus oké, ja, ik ga niet te ver nu op dat punt in, maar wij hebben de Heilige Geest nodig. Zonder hem gaan wij ook niets bereiken. We hebben onze Heer Jezus nodig. We hebben God de Vader nodig. Tot onze teksten komen hier in Johannes 16 en vers 13 tot en met 15. Wij lezen hier dat Jezus bepaalde dingen vertelt aan zijn apostelen, omdat hij binnenkort zou weggaan. Hij wilde hen onderwijzen over bepaalde dingen en zeker over de Heilige Geest. Nu, mijn eerste opmerking van morgen is, de Heilige Geest is een persoon. De Heilige Geest is een persoon. Nu, in sommige kringen is er de neiging om de Heilige Geest als een onpersoonlijke kracht te zien. Iets zoals stroom of wind of elektriciteit, noem maar op. Dat is niet de leer van de Bijbel. Ik denk, ik begrijp voor een stukje de reden daarvoor waarom sommigen zo denken. Het Nieuwe Testament werd oorspronkelijk geschreven in de oude Griekse taal. En in de Griekse taal, zoals ook in het Nederlands, vindt men hoofdwoorden met van 3 geslachten, mannelijk, vrouwelijk en onzedig. En het woord in de grondtekst, dat vertaald wordt als geest, dat woord in het Grieks, pneuma, is onzedig. Dat geeft misschien de indruk om te beginnen, oh, het is de Heilige Geest, is toch een hut. Onzedig, onpersoonlijk. Maar we moeten niet te veel iets daarvan gaan concluderen. De Jehovah's getuigen, ja, zij hebben ook die fout gepleegd. Zij denken ook dat de Heilige Geest een onpersoonlijke kracht is. Dat is niet zo. Maar wat zijn de woorden die onze Heer Jezus gebruikt hier in onze tekst van als hij over de Heilige Geest spreekt? Nu let hier goed op, hij gebruikt het woord het niet. Hij zegt altijd hij. Daar even hier doornemen. Vers 13, wanneer die komt, de geest van de waarheid, en dat woord die, dat is al een soort indicatie, een aanwijzing, die is geen dat, of dit. Die komt, zal hij, niet het, zal hij u de weg wijzen in heel de waarheid. Want hij, niet het, zal niet vanuit zichzelf spreken, maar wat hij gehoord zal hebben, zal hij spreken. En de toekomstige dingen zal hij u verkondigen. Het komt daar niet voor. Dat zijn woorden uit de mond van onze Heere Jezus. De Heilige Geest is een persoon. Dat zien wij duidelijk van andere schriftgedeeltes. Er is een oproep in het Nieuwe Testament. We mogen hem niet bedroeven. We mogen hem niet verdrietig maken. Enkel een persoon kan verdrietig worden. Verdriet meemaken. Een onpersoonlijke kracht kan dat niet. De wind of de stroom of wat dan ook. Dat is onmogelijk.
de Heilige Geest. We hebben iemand nodig die ons begrijpt. En als God in zijn totaliteit was hij onpersoonlijk, ja, hoe zou hij ons kunnen begrijpen als wij persoonlijk zijn? En alles wat wij meemaken als mensen. We hebben een Heer nodig die ons begrijpt. Dat wil zeggen een persoonlijke God. De Heilige Geest is persoonlijk. En ik kan een vraag stellen en ik hoef het niet te stellen eigenlijk. Het is een overbodige vraag. Praat u liever met een mens of een machine? Ja? Praat u liefst met een mens of met een machine? En als u op de telefoon bezig bent, praat u liefst met een persoon of met een antwoordapparaat of met een voicemail? Nou, ik geloof dat die vraag totaal overbodig is. Ga iemand opbellen op de telefoon, stel voor, je krijgt direct het bericht, ik ben een robot. Ja, ik denk sommige mensen daar een schrik van krijgen. Maar wij praten liefst met mensen, ja? Iedereen akkoord? Goed, dat is een opluchting, ja. Waarom? Wij zijn personen. We hebben een persoonlijke God nodig die ons begrijpt door en door, die weet wie we zijn, hoe we zijn, wat we meemaken. De Heilige Geest is ook zo een persoon. Hij behandelt ons persoonlijk. Een tweede opmerking van de Heilige Geest is God. Hij is God. Hoe wordt hij hier genoemd in vers 13? Hij wordt genoemd de Geest van de waarheid. En hij zal u wegwijzen, zegt de Heer Jezus, in heel de waarheid. Of u leiden tot de volle waarheid, als u de NBG-vertaling, of naar de volle waarheid, ja, dat is ook zo in de nieuwe Bijbelvertaling. Hij handelt in de waarheid. Er zijn geen leugens in hem. Wie is dat? Hij moet God zijn. Dat kan niet anders. De Heer is een God van waarheid. Hij is waarheid. We kennen allemaal een van Jezus bekende ik ben gezegdes. Ik ben de weg en de waarheid en het leven. Niemand komt tot de Vader dan door mij. Ik ben de waarheid. Jezus bad tot zijn hemelse Vader in Johannes 17 en vers 17. Hij bad voor zijn discipelen, heilig hen door uw waarheid. Uw woord is de waarheid. De Heilige Geest, die heeft de Bijbel voor ons laten opschrijven. De Bijbel is Gods boek, Gods waarheid. Hij heeft een interactie en een wisselwerking gehad met de Vader en de Zoon. En de Heilige Geest, hij doet dingen niet op zijn eentje. Hij is geen buitenbeentje, als het ware. Maar onze Heer Jezus vertelt, hij zal niet vanuit zichzelf spreken, maar wat hij gehoord zal hebben, zal hij spreken. Wat hij van de Vader en de Zoon kreeg, geeft hij door. Hij spreekt over de toekomst en de toekomstige dingen. Hij weet deze dingen. Waarom? Hij is God. En wij hebben hem nodig. We hebben de Heilige Geest nodig. U zou iets persoonlijks daarover kunnen vertellen, kunnen getuigen, indien u een christen bent. Als u de Heere Jezus kent als uw persoonlijke Heere en Heiland, dan woont hij in u door zijn Heilige Geest. Hij woont in u, hij leeft in u
heeft u op uw levenspad geleid? U zou iets daarover kunnen vertellen. Als dat niet het geval is, kan ik u enkel oproepen vanmorgen. Bid zoals de tollenaar in Lucas 18 en vers 13. O God, wees mij de zondaar genadig. Dat is een kort gebed. 7 woorden, denk ik, 6, 7 woorden. Als u dat vanuit uw hart bidt, u meent het, u bedoelt het, u bent serieus, God zal je horen. Vast en zeker. God zal je horen. Maar Jezus, hij vertelt ook iets over de Heilige Geest in het Lucas-evangelie hoofdstuk 11. Dat God de Vader zal de Geest geven aan iedereen die hem vraagt. Dat is gericht op, ja, niet enkel op ongeloof, maar ook op christenen. Wij hebben de Heilige Geest nodig. Als u een christen bent, bid dat u gevuld mag zijn met de Heilige Geest. Een heilig leven voeren. Kracht om te dienen. Begrip van de waarheid. Overwinning over de zonde. Slechte gewoontes waarmee u worstelt. U kunt die overwinnen in de kracht van de Heilige Geest. De Heilige Geest is God. Mijn derde en laatste punt van morgen. De Heilige Geest verheerlijkt de Heere Jezus. Vers 14. Die zal mij verheerlijken. Nu, ik zou de raad eigenlijk geven, lees dat verschillende keer. Die zal mij verheerlijken. Laat het tot u doordringen. Die zal mij verheerlijken. En doe nog iets anders wat noodzakelijk is om dat tot u te laten doordringen. Je kunt het onderstrepen in uw Bijbel of opschrijven. Nou, die zal mij verheerlijken. De Heilige Geest heeft de bedoeling om de Zoon en ook de Vader te verheerlijken. Dit is belangrijk. Waarom? Wel, ik vertel iets gewoon vanuit de praktijk. De Heilige Geest, kun je het geloven, heeft een stukje bescheidenheid over zich. Beetje verlegenheid. Hij wil zelf niet op het podium gaan staan. Hij wil de Vader en de Zoon verheerlijken. Hij zal mij verheerlijken. De Zoon spreekt over zichzelf hier. De Heilige Geest wil niet in de belangstelling staan. Hij wil de Heere Jezus verheerlijken. Heel belangrijk. En we zijn altijd christenen die veel meer nadruk willen leggen op het werk van de Heilige Geest. Nu, begrijp mij niet verkeerd. De Heilige Geest is belangrijk. Hij is God. Het werk van de Geest is cruciaal. Maar er is soms kritiek geuit tegenover onze kerk, ook tegenover mij persoonlijk, tegenover andere christenen, dat er niet genoeg ruimte is voor de Heilige Geest. Dat heb ik, zo vaak gehoord. En mijn antwoord is altijd hetzelfde, kom steeds terug tot zo'n vers. Hij zal de Heere Jezus verheerlijken. De Heilige Geest wil de Heere Jezus verheerlijken. Jezus Christus moet op het podium staan. Jezus Christus moet in de belangstelling staan. Jezus Christus moet verheerlijkt worden. De Heilige Geest doet zijn werk in de achtergrond, achter de schermen als het ware. Hij is, ik zeg het opnieuw, het klinkt een beetje vreemd, hij heeft een stukje verlegenheid over zich. De Heilige Geest wil geen aandacht tot zichzelf trekken. Het is absoluut geen toeval, er is geen enkel gebed in de Bijbel gericht tot de Heilige Geest. Nu, pas op, ik zeg niet dat dat verkeerd is. U begint uw gebed. Ja, Geest van God,
kom op mij, dat zeg ik absoluut niet. Maar we vinden zoiets nergens in de Bijbel. We vinden gebeden in overvloed tot de Vader en in overvloed tot de Zoon, maar tot de Geest geen enkel. Dat is geen toeval. De Geest wil gewoon rustig zijn werk doen in de achtergrond, achter de schermen. Om de Vader en de Zoon te verheerlijken, ook hun werk uit te voeren. Nu, de Heilige Geest is God. En het is goed om hem ook te aanbidden. Maar altijd best in de context van de drie-enige God. We prezen u, Vader, Zoon en Heilige Geest. Beter om de Geest nooit te isoleren. Heilige Geest, we prezen u los van de Vader en Zoon. We stappen een klein beetje op gevaarlijk grond als we dat gaan doen. Altijd in de context van een drie-enige God. En mijn tweede antwoord vaak op de kritiek dat er niet genoeg ruimte is voor de Heilige Geest. Wel, wat is ook een van de grote werken van de Geest geweest? Wel, ja, heeft ons dit gegeven. Gods boek. Maakt niet uit in welke vorm wij het gaan lezen. In een klassiek boek of online of op een of andere tool. Een laptop of iPad of wat dan ook. Maar de Heilige Geest heeft de Bijbel geschreven. 2 Timotheus 3 vers 16. Al de schrift is ingegeven. Letterlijk betekent dat uitgeademd. God heeft het uitgeblazen. Zodat de schrijvers alles opgeschreven hebben wat de Heere wilde. Als we willen leren over de Heilige Geest, wel, we gaan ons dan verdiepen in de schrift. Dat is het woord van de Heilige Geest. Dat is wat God aan ons gegeven heeft, wat de schrift zegt, zegt God. Wat in de schrift te vinden is, dat is van de Heilige Geest. We openen onze Bijbels, ik hoop dat we doen dat zo regelmatig mogelijk, om te vinden wat de Heilige Geest tot ons gezegd heeft. En we hebben hulp nodig, we zijn afhankelijk. Ik ga afsluiten met 2 gebeden die te vinden zijn in de Bijbel. Dus onder de leiding van Gods Geest. Psalm 119 vers 18. De psalmist schrijft onder de leiding van de Geest: ontsluit mijn ogen, laat mij aanschouwen de wonderen van uw wet. De Heere Jezus, hij besefte ook dat zijn discipelen inlichting en verlichting nodig hadden van de Heilige Geest. Dus Jezus bad in Johannes 17 vers 17, heilig hen door uw waarheid, uw woord is de waarheid. Woord der waarheid, geïnspireerd door de Heilige Geest. Laat ons bidden dat de Heer ons met zijn geest mag vullen. Dat we hem mogen dienen zoals hij dat wil. Dat we hem mogen verheerlijken zoals de Heilige Geest dat wil. Dat we meer kracht mogen hebben om zonde in ons leven te overwinnen. Is er iemand hier vanmorgen, u bent steeds een vreemde tegenover de genade van de Heer. U kunt tot de Heere nu roepen in uw hart. Zoals de tollenaar, de God. Wees mij de zondaar genadig. Amen. Laat ons bidden.